Ja, sommige mensen zeggen wel, daar is hij, Bouke 2. Bouke 2. Bouke zit denk ik thuis. Maar ik ben Bouke niet, ik ben Henk Dissel. Ik weet niet waarom ze dat nog steeds zeggen. Weet jij het? Ja, misschien toch heel stiekem omdat je een groot fan van hem bent. Nee, ja, het was toen in de Academy. Zei ze van, wat vind je een goede zanger? En ik zeg, ik vind Bouke een goede zanger. En dan gaan ze gelijk zeggen dat je fan van iemand bent. Maar fan ben ik niet. Fan ben ik van René Vroger. En Bouke, ik vond het toen goede liedjes hebben in die tijd. Dat ik hem kende. En nu is het toch René Vroger. Edwin van Hoevelaak, ja, die schrijft mijn liedjes. En die van hem. En nu ook mijn nieuwe liedje vanavond. Dat heeft Edwin ook geschreven. En dat slaat heel goed aan. Daar heeft natuurlijk Jij Bent Zo geschreven. En voor Nick en Simon. En Gerard Joling. Dus ik ben heel blij dat ik daar mag zitten. Welk van die liedjes had jij het liefst willen zingen? Jij Bent Zo, dat vind ik wel een heel mooi nummer. Ja, was het maar gelukt. Maar je weet het nooit. Jeroen van der Boom heeft het nu gezongen. En misschien als ik het had gezongen was het wel niks geworden. Je weet het toch nooit. Natuurlijk een tijdje heb je niks meer van me gehoord. En na de Academy allemaal. Maar nu gaat het heel goed. Nieuwe liedjes, nieuwe videoclips. En een nieuw plaatcontract natuurlijk. En daar doe ik het voor. Ja, ik heb altijd gezegd, ik wil een keer een eigen concert hebben. En daar hoop ik nog steeds op. Maar ik wil nu eerst het publiek gewoon heel erg vermaken met mijn eigen liedjes. En niet meer dat ik liedjes van anderen hoef te zingen. Want je moet toch in je eentje verder. En daar doe ik het voor. Als de mensen maar naar de zin hebben, zeg ik altijd. Ja, we gaan eerst nog singles maken. En we hopen een keer natuurlijk op zo'n hit als Jij Bent Zo. En dan maken we gelijk een album. Maar we gaan eerst nog singles maken. En in september komt de eerste single uit. Of tenminste, de tweede met Edwin.